Mijn naam is Sip Klein. Ik woon in Akrum en ik woon hier op een dichterlijk, poëtisch plak, vind ik zelf. En ik wil eigenlijk ook hier altijd wel blijven. En de gelegenheid waarom ik nou even in beeld verschijn is eigenlijk dat ik een uitnodiging gekregen heb om na te denken over het maaien van een manifestatie, een dichterlijke manifestatie in het kader van Poëzie 2018 in relatie tot het culturele haardstijd. Het thema van de uitnodiging, of van het dichtje meer specifiek, is het thema haatzaak. Toen ik dat woord voor het eerst in dit kader te leren kreeg, kreeg ik er allerlei gedachten bij en net een heel duidelijk ingereerd beeld. Dus ik moet er ook in spieren eigenlijk om te zeggen van hoe ik dit thema omzetten zal naar een moment van poëtische bezinning en een verslag daarvan. Maar goed, dingen moet ik uitdagend wezen, dus nou ja, dichtjen is uit hemzelf al een talent om te associëren op woorden en op zaken. Dus ik denk dat daar wel wat mogelijkheden in binnen. Zelf ben ik net een brede dichter. Ik ben wel iemand die op verschillende wijze in kunstzinnige zin dwaande is. Onder andere ik met fotografie en schilderij, schilderen ook nog wat erbij. Dus ik denk dat ik linksom of rechtsom wel bij een plak komen ken, weet ik in taal gewoon uit de voeten ken. Natuurlijk is het er om dat er een protte mensen binnen, die krijgen als ik dat ook, die denken van hey, verrek, dat is mooi. Een mooie kans om zelf weer eens even dieper stil te staan bij waar je zelf binnen, hoe je jezelf verhouden dat de moderne tijd, dat zaken die het van belang binnen. En uiteindelijk dan ik dat een combinatie van een zaak waarin haatzaak en jezelf als haatzaak, of nou hoe ik maar dat in moet steken willen om daar iets moois van te maken. En nou, ik heb begrepen dat, mocht dat slaagje al jaren, en denk ik wel vanuit, dat allerlei volk ergens in 2018 een boekje onder eigen krijgen werd op plak, op een bepaalde sfeer haar eigen bijdrage weer om te vinden wezen. Nou, dat is een prachtige kans om jezelf in de wereld te zetten op deze wijze. En ik word dan niet maar besluiten om mijn protte enthousiasme en nieuwsgierigheid mensen te vreden om, like ik dat doe, om de slag te gaan. En om van deze haatzaken geen bijzaken te maken.